Het gaat over de Eerste Wereldoorlog, of na de Eerste Wereldoorlog. Dat de pianist is zijn arm kwijtgeraakt. Hij speelt nog met één arm. En hij herinnert zich de dingen uit de Eerste Wereldoorlog, hoe het gebeurd is. En hij speelt dus nog met één hand, probeert hij nog zo mooi mogelijk te spelen. Maar eigenlijk is hij gemankeerd. En de onderinstrumenten geven die gemankeerdheid aan. Dus dat geklik zijn eigenlijk een soort botten die... pittig hoor. Ik ben in Warkum in de Klameren, want daar vierde het Aroene Weekend het Genootschap van Nederlandse Componisten een gedeelte van haar 100-jarige jubileum met een masterclass voor componisten. Hierdoor raast meer. Ik zal je eerst vertellen wat we oors nog in ons programma hebben. Jon Arends en Marijke Geertsma reizen hier mooi een serie sterke verhalen de Frieske Dwarfscafés bij ons. Columniste Nienke de Jong schreef een boek over fietsen van vrouwen. 2 weken na de presentatie is het al aan een tweede drukte. En het Byzantijnse mannenkoor van Drachten staat onder leiding van een kranige jonge dame uit Georgië, die het zelf ik graag jongen mooi. Nana Tsikhinashvili. Als ik vroeger als schooljongen in de vakanties op het loon werkte, dan waren er altijd oude mannen die het mooie verhalen vertelden. Op het loon werkje we het haast naar bedien en verhalen vertellen ik amper. Jon Arends en Marijke Geertsma die wisten dat er nog een hele soort van dat soort verhalen onder de mensen waren. En die hebben die verhalen samelen en verwerken het aan een soort met theatrale vertelling waarmee ze nou de Frieske cafés bij ons gaan. Wij zijn bij de première van Sterk Staaltje, want zo hebben ze haar vertelling neemt, in de inloop in Semar. Mooi we daar net in? Nee, hier net. Je wordt even nog gewoon op, naar de zijkant. En waarom is dat? Omdat hij door is dicht vanwege wat het toneel. Die bloedt dicht en Jan Arends of Marijke die komt dan. Ja, en die met het boeren doorsluiten. Wat bruis bij een plakje cake? Oh, lekker. Dankjewel. Koffie en de thee komt er al. Ja, hier op dit boom. Wij hebben verhalen verzamelen in zo'n 18 plakken in Friesland. En we gaan naar 40 kroegen in heel Friesland, dus we zijn eigenlijk een beetje verslaafd aan de kroeg. We zijn echt de kroegtijgers worden. Dus je kan wel rekenen, 18 joen keer 2 uren ongeveer, dus dat is 36 uren. Jong hebben we gewoon net een voorstelling van 36 uren natuurlijk. Maar van uren en 3 kwartier, zo ongeveer. Nou, ik zou zeggen, Marijke, als er nog een boete is, als er nog mensen op het dik komen, misschien komen de Canadezen er nog om. Derde? Ja, even zien, want het is vervelend dat ik krijg er nog gewoon binnen. Nou. En een hekel wat mensen binnenkomen. Dat ook oude door het slot. Marijke denkt dat ze niet mooi doet, maar dat is flauwekul. Nee, maar als je een plakje hoorn en een bakje koffie net, nou dan zit haar taken toch op, of net? Hey. Ik roep die wel als die nodig gaat. Jan, dan net zo flauw. Marijke, ik begin jongen even alleen, ja? Alleen? Ja. Ah, Jan. Ja. Ja, ik ga een vrouw om te stellen, maar er komt nooit een dief. We hebben hier een cd-kistje. Nou, er binnen soms per plak 2 cd's maken. Dit is dan bijgelijks ter kappelen 2. En dan heb ik nog ter kappelen 1. Ja, hier. En we hebben dus een dictafoontje alle verhalen opgenomen. Daar hebben ik op een computer zet nou uitschreeuwen. En toen werd er gerubriceerd van dit gaat door D en dit gaat door boeren en dit gaat door kroegen. En dokters en zo. Nou, en toen hebben we daar weer een verhaal van gezongen. Er is een keer een koetsier, maar een liekwoon onderwijs, dat is meer waar. Er staat een jongen bij de bushalte te wachten op een bus. En die denkt, ik spring er achterop. Want die bus ligt lang op een wachtje. Ik wist dat uit weer. Dus hij springt achter op die wijn, op die liekwoon. En als Skofke denkt van, dit is ik wel wat raar, ik zal me toch maar even melden. Dus hij klautert over die kisten naar voren. Hij loopt de hand op het schouder van de koetsier. Ik mag net alles verklappen, hè? Hoe doen we dat? Nou,
Ja, er zitten hele spannende momenten en dat het publiek lakert en er zitten... Wat wij jammer vinden is gewoon dat de clue van een heel leuk verhaaltje en het zelf vernomen hoe het soms werkt. Dat je zit iets en bam en het publiek wordt blauw. En dat is gewoon... Ja, dat moet ik maar net van, hè? Nee, dat is jammer. Zeert die vreeg dus die verpleester om kop kom zijn gebed in te doen. En die verpleester die shot dat en die zei... Wat heeft u een vreemd gebed? Nou, dat zal ik zuster even precies vertellen. Kijk, we hebben last van ratjes op de plaats. Die halen mij nachts het gebit uit het kopje. En dan pluizen ze het eten ertussen weg. En dan gaat er ook wel eens wat van het roze weg. De vergelijking met toneel, met echt theater. Is dit makkelijker? Is dit dreger? Het lijkt makkelijker, maar het is net makkelijker. Nee? Laat ik het zo zeggen. Want wat heeft, door de mensen alle rond, door alle kopjes, door alle reacties, door dat die vergappert, dat die op de loge shot. We hebben dat nog net mooi maken, maar dat ga ik wel eens mooi maken. Maar dan moest er heel scherp blijven, want dan denk je oeh. Of doe ik iets verkeerd, of doe ik meer dit, of doe ik meer dat. En bij een stik, dan leest hij een rol en dat speelt en dan heeft minder contact met het publiek. Of vrijgezelle Jansje. Jansje had in haar jonge jaren wel een krees vrommes west, maar ze had nooit trouwd west. Maar de laatste tijd is ze wat zwiermoerig en dan zit ze er maar wat in. Maar gelukkig komt Borma Jensje wel gauw strudden door en dan zei hij... Hoe is het nou, Jansje? Nou, niks net goed, hè. Ik ga altijd maar pine hollen, want joh, ik ga een wiples gaan. Ja, denkt Borma Jensje. Hier stond maar eens wiples aan. Anderen gaan uit Watten. Die wie groenteboer. En die ging altijd op een boot wie die ontzuttelen. En die ging ik met de boot vanuit Watten naar Belsum, naar de veiling. En die man die had eigenlijk alles wat er in Watten en werken, wie had er alles beschreven en tekenen. En toen wij met die verhalen ondergaan weer, toen belden ze of ze kwamen buis, dat weet ik niet meer. En toen zeiden ze van, we hebben het nog van Paken, vind je hem dat ik mooi om dat even terug te zetten. Tja, als je in het werk een groot gezin is, heb je meer kans dat het zo gaat. Jan, doe maar eens komen. Wat is er dan? Nou, dien ben en mien ben mij u's ben ontvechten. Hoe ging het van u? Ja, het is de première van het theater, dus het is het publiek van het theater en die hebben eerder een lezing aan, dus die kennen de verhalen ik wel. Dus in verhouding weer het publiek vrij stil en rustig. Oh ja? We hebben in Friendship West werd het uitverkocht wie in de bocht en in Bozem werd het helemaal uitverkocht. Ja, we zijn heel tijd uitverkocht West nog. Maar daar wordt dan echt van oude eerste seconde tot aan de laatste seconde heel erg laken. Nienke de Jong is een warme dame. Ze omschreeuwt zichzelf als humoristisch, chaotisch, creatief, laks en sociaal. Ze is Nederlandica en schreeuwt onder andere columns van de Ljouwte Kranten en FIFA. Maar ze heeft ook een boek geschreven over haar hobby fietsen. Vrouw en fiets. In het boek dat dreigt het voortale succes te worden, want 2 weken na de eerste druk is het nu aan de tweede printingen. Douwe Talma die zocht haar op in Utrecht, werd ze winnen. Allereerst heb je de collega's die in de trein nog even het complete werkbeleid door willen nemen. Deze collega's werken dan misschien in het bankwezen of doen iets met IT, maar ze praten doorgaans alsof ze voetbaltrainer zijn van een middenmotor in de Jupiler League. Ik vind het heel leuk om verhalen te vertellen en dat is een verschillende wie is een dwal. Ja, ik vind het leuk om op papier te doen en ik ben er zo wat inroegelen. En nu kan ik me al niet meer vaststellen dat ik iets oors dwars wil. Omdat het dan een soort van nut had of zo, denk ik. Ik kom in het Duits leven heel veel dingetjes in en dan heb ik dan een mening over of ik viel er wat bij. En als ik ze net opschreeuwen zo, dan is het alleen nog maar in mijn holle. En dat is op zich niks mis mee. Maar ik vind het heel leuk dat ik dan toch mijn woorden meest kan delen kennen in wat ik zeg en wat ik mij maatje. En dat zij daar op Big Leagues om leidje moeten. Of er zelf dan over na denken. Of het herkenbaar vinden.
26 is ze en hikke en tuin in Guayengeer. Als freelance tekstschrijfster is ze nou benamend dwaande met het schrijven van columns. Het menselijke gedrag, dat vindt ze nieuwsgierig. Op een luchtige en laconieke wijze levert ze kritiek op zaken dat ze haar overnuvert. Mannen zijn stom. Als er iets is wat het faillissement van de man inluidt. Als er iets is wat de man degradeert tot een lullig stukje textiel. Als er iets is wat voor kleine piemeltjes zorgt, dan is het wel het Marco Borsato sjaaltje. Ik schreeuw altijd al op een middelbare school. Ik stukjes van mezelf en hier van die schriftjes waar ik dingen in schreeuw. En toen ik hier in Utrecht studeerde, hier ik in 2004 een klasgenootje en zij hier een weblog. En ik wist helemaal net wat dat wie, en toen is het mijn uitline. En toen dacht ik, dat is wel echt fantastisch. Dat is dus een plak op internet, reserveren kist, west iets in eigen dingen schreeuwen kist. En dat meesten dat dan lezen kunnen en erop reageren kunnen. Dat vond ik zo'n tof idee. En toen heb ik er zelf in ommaken. En daar kwam eigenlijk alles uitroegelen. Op een gegeven moment ben ik blogs schreeuwen voor de Viva. Nou ja, toen kwamen er nog wat orencolumn dingetjes bij. En zo is de Louter Kranten mij op het spoor kwam. En daar heb ik daar een column kregen. Het is hier dagelijks een hoofddoekjesmodeshow. Zij niet. Zij kon gewoon haar bed uitstappen, haar kast open doen en een keuze maken uit 16 identieke boerka's. Ze hoefde haar haren niet te kammen, geen make-up op te doen. Als ze haar tanden niet zou poetsen, zou alleen zij de muffe geur ruiken. Wat typeert een echt Nienke de Jong column? Nou, ik denk redelijk wat grapjes erin. En veel bijvoeglijke naamwoorden en redelijk oedreun. Dus ik denk dat alle columnisten dat wel doggen. Dat liefst denk je onwijs uitvergrust om het zo herkenbaar te maken. Ja, wij de jongeren dreeuwen nogal graag. Mijn broer zei, ik lieg er altijd een kwartier bij. Bij alles. En dat typeert dus alle wel. Ik zie ook altijd, ik stond al 100 keer te wachten op die en die en die. Of, nou, ik heb het al 1 miljoen keer proberen. Dus dat slaat nergens op. Maar zo praat ik niet echt. Ik denk elke dag als ik wekker word van, jeetje, wat tof dat ik hier mijn hield maar zien kan. Dat is natuurlijk eigenlijk idioot. Ik bedoel, er zijn mensen die staan leven lang achter een lopende band. En ik maak gewoon de strit op en zien wat er gebeurt en daar iets te schreeuwen. Naast haar werk voor de Viva en de Louter Kranten schreeuwde Nienke te jaren met profhutfietster Marijn de Vries kwartlien het boek Vrouw en Fiets. Een schreeuwen vol tips en smoute anekdotes over hutfietsen. Terugverhaalje, vafverhaalje. Ik zelf al 2 jaar een racefiets en ik vind het heel leuk om te doen. En de oude het kwamen er steeds meer vriendinnen naar me daar van, ja, het lijkt me ook wel leuk om te fietsen, maar wat heb ik dan nodig en wat voor fiets en wat voor shirt en wat voor broek en hoe dol staat dat toch? Toen dacht ik, ja, nou kan ik het aan 6 mensen tegelijk vertellen, maar kinderen ik gewoon een boek schrijven, ik kan het al in nalezen. Dan heb ik het schreeuwen met Marijn de Vries, en zij is profielrenster. En zij kreeg die vraag ik heel vaak. Dus toen dacht ik van ja, dan moeten we er echt maar een boek schrijven. Omdat vrouwenwielrennen op dit moment ook heel erg in de lift zit. En omdat het voor vrouwen fietsen toch correct even met een oren onpakt vergt als voor mannen, leek het dus wel leuk om een boek te maken speciaal voor vrouwen. De volgende 2 vrouwen hebben hier alles mee te maken met het wielrennen. Geeft u haar een hartelijk applaus. Nienke de Jong en Marijn de Vries. Vrouwenfiets kwam op 23 maart uit, maar kregen al een soort aandacht. Ze winnen de vrouwen al te jaren in het radioprogramma Spijkers met Koppen, maar winnen ze echt de gast bij de Madivodo vrijdagshow van Paul de Leeuw. Ja, want vrouwen zijn betere fietsers dan mannen eigenlijk, hè? Hoe komt dat? Nou, we zijn misschien niet beter, maar het is heel goed voor vrouwen om te wielrennen. Omdat ons lijf is heel goed gemaakt voor wielrennen eigenlijk. Als je het boek leest, zie je toch wel een paar dingen wat echt voor jullie wat moeilijk is. Ik heb heel hut. Dat zie ik helemaal net tocht, maar we hebben een goede PR aan. En blijkbaar had dat wel zijn vruchten aanworpen. Dus ja, we zijn al onder 2 druk daar. Nee, mijn boekje is nog in 3 weken nu hoor. Het is nog in 2 weken niet. Het gaat heel rap, ja. En dat in een wijze opsteken aan. Wat was er nog in je leven? Ja, jeetje, nou, ik ben al hartstikke blij dat ik nou een boek kunnen halen. Dat het in de kast steken in en dat het dan iets van eeuwigheidswaarde had of zo, van wat het burg is. Maar romans schrijven, dat zou ik nog heel graag doen willen. En dan ben ik er ook mee dwaande, dus dat wordt het volgende project. Hier naar mijn naam 61
vind de houtblaas wel erg hard, hoor. Dus het mag wel... Die uitschieters moeten er natuurlijk zijn, maar dan moet het meteen daarna heel gedekt weer blijven. Dus daar mag meer contrast in. Dirk Dekker uit Jeslem is componist. En hij is een van de deelnemers aan het Internationaal Componistenweekend in Warkum. 3 dagen worden componisten in de gelegenheid gesteld haar werk uit te proberen en met collega's of uitvoerende muzici te bediscussiëren. Dit nemen we hedendaagse klassieke muziek, hè, deze muziek. Ja, zo staat het ook in de cd-bak in de winkel, dus laten we het maar zo noemen. Ik vind het altijd heel moeilijk hoe iets moet heten. Het wordt mij dan ook wel gevraagd van, wat voor muziek componeer jij nou eigenlijk? Blues of folk? Ik zeg, nou, dat dacht ik niet eigenlijk. Maar wat dan wel? Ik zeg, nou, kom dan maar eens luisteren, zou ik zeggen. Er is nijwerk van Dirk Dekker. Van Geert Schonebeek, de Vlaming. Maar ook masterclasses van jonge talenten. Een mooie gelegenheid voor de jongere generatie componisten om de ouderen te treffen en wat van elkaar op te stekken. Ze komen natuurlijk op het conservatorium ook met verschillende oudere componisten in contact. Maar het is gewoon heel leuk om samen dingen uit te wisselen. En ja, het is wel een bijzondere situatie eigenlijk. Zij is er een van? Zij is dus Jongmi Choi. Zij komt uit Zuid-Korea en ze heeft een stuk geschreven dat heet Undercurrent. En nou, dat is een zeer heavy stuk, dat hebben jullie dan nu nog niet gehoord. Maar ik vind het zelf heel leuk dat er heel verschillende soorten stukken zijn. Je hoort wel vaak van de hedendaagse muziek, oh, dat is allemaal knarspiep, boem. Maar dat is dus helemaal niet waar. Dat is een soort vooroordeel wat er dan is. Het zijn heel erg uiteenlopende stijlen zijn er te horen. Deze muziek die je nou heel het makken wordt, zeg maar. Ja. Hoe vindt hij zijn paard nou naar de meesten daar? Nou, het aardige van dit project is dat we aan de ene kant deze masterclass hebben. Maar doordat we samenwerken met het Genootschap van Nederlandse Componisten, wat 100 jaar bestaat, daarom kunnen we dit doen, die co-produceert dit, hebben we in het najaar een concertserie van 5 concerten in Noord-Holland en in Friesland. Waarin we dus op verschillende plekken deze stukken gaan uitvoeren. Dus dat heeft dan nog een heel aardig bereik. De muziek die dit weekend maken en bediscussieerd is, zal in oktober in Friesland uitgevoerd worden. 22 oktober in Wijns en 27 oktober in Snits. In Friesland zijn een hele soort koren, maar er is maar één die alleen nog Russisch-orthodoxe kerkenlieden en Oost-Europese volkslieden op het repertoire staan heeft. Het Byzantijnse mannenkoor uit Drachten. Ze bestaan zo'n hier en de man die leert het al hier van een vrouw, Nina Tsikinashvili. Pas op met camera, ik kan... Nog een keer. Sposie. Voorin, veel meer. Veel meer met lippen. Voorin. Ja. Het is wel een algemeen probleem met de amateuristische koren. Want ze zingen met manier hoe ze spreken. Dat is een groot probleem. En met elke taal hebben we gewoon een probleem. Maar ook omdat het extra moeilijk is als een nieuwe, onbekende taal is natuurlijk. Ze gaan nou dus op het programma. Dan gaan ze dus de vertaling van wat ze jongen. En ik ga verschillende keren hakken als een concert geweest. En dan ben je toch wel weer woorden. Dan denk je van, hé, dat herken ik al.
Opnieuw? Die dirigent is wel goed, hè? Ja, berengoed. Ik ben er hartstikke gek mee. Ja, ik kan me voorstellen. Nou, we hebben er eerst ook een Nederlander voor gehad. Philip Vey uit Elslo. Ja. Die heeft ons met de oprichting gezegd, ik wil jullie een paar jaar voorthelpen. Die zal ook goed geweest zijn. Die was hartstikke goed. Maar het was niet een iemand uit Georgië, hè? En dan ze dus voor. En dan denken we, oh, waar zijn we terechtgekomen met deze? Want daar durfde er nog niet veel van in het begin, hoor. Ik ben meegenomen door een medezanger. En toen heb ik daar een paar keer heen geweest. En toen de tweede keer toen dacht ik, in vredesnaam, wat mat ik hier? Wat doe ik hier eigenlijk? Zo ben ik er heen rijden. En toen ben ik een keer aan het repeteren. En dan hoor ik die klank weer. En ik denk, ja, dit wie het. Hier doe ik het voor. Is dat moeilijk om zo'n koor zuiver te krijgen? Absoluut, ja. Het is gewoon één antwoord, amateuristisch koor. Ja. En dat was vanaf het begin, was echt totaal ander niveau. Het is niet zo dat ik wil pluspuntjes scoren, maar ik dacht dat nou moet ik wel aan beginnen. Je moet bij haar het woord Rusland niet noemen, hè? Nee, dat was ze vreselijk kwaad. Ze heeft een hekel aan Russen. Wat is de achtergrond dan? Nou, ze hebben heel veel kwaad gedaan daar in Georgië natuurlijk, hè. Altijd onderdrukt. Hoe moet ik zeggen, politische gebeurtenis, wat gebeurde, dat was even na de Sovjet-Unie, toen alles afbreekte en was heel erg chaos. En toen dacht ik nou, ik moet gewoon ergens naartoe. Wat vindt u leuker of belangrijker? Dirigeren of zelf zingen? Dat vraagt iedereen en ik vraag aan mijzelf allebei. Ik kan niet uit elkaar halen. Maar bent u nou zangeres of bent u dirigent? Allebei. Dit weer de kaarten voor deze week. Na die week dan hebben we passiemuziek, we hebben jongerentheater en de squallenband van Ichten die zullen op excursie naar Amsterdam naar een echte cobra schilder. Van nou bedankt voor het zien en na die week.